Ja, wat is al je hobby? Hè? Dit werk is echt hobby. Ja? Niet alleen voor je doen, maar het is hobby. Hele boer leven is gewoon hobby. Mijn naam is Rendert. Ik ben Foppe. Wij zijn gebroeders Douwers uit Brandegem. Die minder. Nee, En dat minder. Sure, Wat is nou beter? Min. Ik ben overal nog een sully. En een zakwaard is, dan wordt minder met sully als dit, dan een beetje van de groene hoor. Die is net goed. Ja, dat doet wel goed, hè? Foto. Nou goed, dan zie je het verschil eigenlijk. Als we elke koolstoel skeren, dan gaat die kool vol hen weg. Dan is die kool vol rustig, dan kan er gewoon op. Nou, je moet gewoon meteen ga je net met skeerpraat gewoon invliegen. Dat gaan we ook een keer gewoon. Ja, dan de mensen steken. Nou, we zitten zo gewoon net weer onder de beul en hij komt trekken en dat is waard. We hadden dus wel eens eerder bij Invest. Maar nog even voor alle duidelijkheid. Je hebt beide een leerbedrijf. Ja, we hebben nu allebei van onszelf zelf. En waarom wie dat ik alweer? Nou ja, Ze hebben mijn broer, die kennen een hoofdzakelijk Jari en mij en dan werk in de euro dan net. Nou ja, dan kun je bij de voorraad doen. ze hebben dit één van mezelf, maar we hadden allebei dat pad en dan werden we verdiend van elk de helft van jezelf, net elk de helft erop doen weer en dan daarom hebben we dat pad met verdienen. Ja. Niet helemaal. Ja, wij zitten in Leens in BHB, we zeiden alles in geheel gewoon bij dat pad en hij je letter net naar eigen donder. Uit nog eens plaatsen met die had zelf. Ooit had ze letter gedaan en bij de boekhouding een orde ding, dus voeten dadelijk en mijn verzekering eigenlijk. Als die je voorbij en ophoudt, dan gaan we een uitkeepje net. Nee. Nee, ja, we hier vanuit bij nog gaan, dan hoef ik niet. Nee, dat is wel handig, hè? Ja. Die gaat heer van mijn kaart. Die man die belde van mij, die wil wat heerkeepje. En ik zei, ik heb wel meer op hem, maar ik wil mijn saldo leeg gaan. Ja, waarom? Nou, dan ga ik wat meer plak van die naaien weg. Want dan ben je al druk mee te waan? Of, Ja, ja. Dat doet dat in tappen daar. Het leidt achter de zeedik. Dit ga ik gewoon, de saldo heer, ga ik gewoon voor de handel. Het houdt nooit weer op. Als zo'n dikke bultje zit, ik doe die bult eigenlijk wel een keer op, maar dat valt me heel dit aan. Is dit nou echt bijzonder heer? Dat is heel apart hier, dat we een pad maken. En dan, dat kan je net aan natuurlijk. Hè? Nee. Nee. Maar is het Nou, het is wel, maar dit wat skraal wat hier. Dat valt me Ja, dat was een beetje skraal. net verzwier bij mij longen, geschikt voor hinder en die net de peter eten gaan maken. Dan is dit mooi. Zoals dat het de peter is, dan ben je zo werk te schieten, dan mag je dat. Ja, zit er zoveel verschil in? Als de kwaliteit achter gaat, dan is peter genoeg. Dit is wel wat skraler. Dan kun je goed op kou en dan blijf je goed gezond. En dan redt Fabbe naar mij. Ja. Ik heb Fabbe, hoe lang ken ik Fabbe? Nou, Voor 4 jaar denk ik wel. Oh. Ja, Fabbe die neemt het hindervoer van die zo. En nou ja, wat meer spul. Ja. Dus, Hinderbeeks. Hinterbeek had er nog wel wat. Wat ben je voor man? Jongens bent. Ja, we zijn beste jongens. Ja. Hutwerkende jongens die de dag en nacht voor iedereen klaarstonden. Ja. Nou, wie gaan nog weer? Nou jongen, de bom. Ja, maar zullen we later met de betaaldraai maar snel een keer. Met 20 van beiden, ik het zien. Ja. Hey, bedankt. Succes. Het beste bij. Beste heen. Ja. Hoi. Nou, hoi. Hé. Dit lonen wordt hutter hier aan Bendijk. Aan Boetendijk is altijd wien en meer zinnig. Ik is naar de kant wat zien, dit is nou donker. Ja. Ja. Maar je maakt geen pakjes uit. Nee, dit is een luchtdruk is nog te heeg. Oké. Nou, dan is het te wierd of zo. Nee, vocht en in de lucht. Ja, ja. Oké. En dan zeg je deze gewoon in jou kunnen pakken. Ja. En we hadden juist zo'n 200 pak maken, liedjes. Ja. Enorm of niet? Ja.
Maar de helft hebben ze verloren of elkaar, dus dan ik net er aan de hand. De eentje is makkelijk een uurtje voor 2 uurtjes sturen naar die boeren. Dat ben de mooiste. Ja. Je bent 124 hen. Dat is wel een beetje de honger. Misschien dan komt daar wel meer hen. Ik wil dat ook niet volhouden kan. Ja, waarom dan? Nou, ik vind het mooi die beest. Dan leeft hij wat in de score. Maar ik van bij ook dat ik 4 uur de lamp op en dan die lamp met 4 uur op en komen die jongens al uur weer keer uit en jongens ik vind het wel prachtig die hen en ze maken het wat. En ze zijn ook zo rustig. Ze zijn mooi bezig in die turf. Ik had turf in het hok lezen. En dan Klaus erin om en best in de veren. Maar die hen die groepen daar Klaus al je weer eruit in de strand en dan ken ik dan samen bij Kroon voor terug hadden. Ik had nog wel op mijn tuin smitten. Nou, ik had de tuin nog nooit zo bij om, maar ik meer had elke week de tuin van, maar die piekenstrand de groeit tuin van. Gosje mek, dat ik weet niet dat er nooit omheen gooien. Wat vind je, Kans? Kom maar. Kans. Hoe komt ze er bij hinders dan? Ja, dat vind ik ook heel paar, dat vind ik wel mooi. Een hinder vind ik wel mooi. Want die spaken die houden vroeger ook wel van hinder, maar ja, ik hou van hem wel, een hinder wel. Ja, als ik net de baas ben of dit en dat, maar ik wil er net op reden, maar goed, ik vind een hinder wel mooi een beest. Ik moet mij als naar mijn hobby en dan wil ik nou een mooi vrieshinder erbij hebben, maar kleed die binnen. Ja. Doe heeft nog wat hobby's, hè? Ja, ik vind het wel mooi, het maakt hier ook wat leven. Ja, wat is al je hobby? Dit werk is echt hobby. Ja? Dit leven voor je op, maar dit is hobby. Hele boer leven is gewoon hobby. Ja. Maar dan moet je nou optellen en dan kom je de 4 uur uit. Dan moet je een andere ding en je hobby verschouwen. Oh. Versiering werken is het belangrijkste. Ieder zijn hobby. Ja. Wat voor hobby's heeft hij dan? Gewoon net volle. Nou, dat is direct wat. Ja. Nou goed, hij wel een beetje, krijgt een beetje, hij is altijd gewoon poetsen met de trekkers en kleren. En ik ben wel een beetje makkelijk. Oh ja. En bij mij is het taak is om te broken. Ja. Ah ja, je moet de roerhouders in trekken in een roesbak en ik beloof een scherijk. Nee, maar... Je bent er wat zuiniger over. Ja, en mijn haar die waar doen. En hoe zijn even al te doen. Foppe die heeft dan de hin en het hinder, maar dat is net zo vol aan mij de beesten. Jawel, maar hij begon met hen, ik kan het net zien aanpakken. Nee. Nee. Maar te jaren dan? Ik heb het niet aan. Oh. En een hinder? Ik ben geen hinderman. Nee? Nee, ik ben meer een koude man. Oh. Ja, wat is het verschil dan? Hinders alleen, voor koersbroek en de hinders en ook als een dubbeljeels. Hij heeft vrije tijd, dus stijgt in de hinders en ik heb vrije tijd als oorzen. Nou, dat komt op hetzelfde daar. En dat de hinder niks opleveren bij mij, dan de ding niks opleveren, dan kan ik niet waar. Het is gewoon een vrije tijd. Nou, Walter, dan wil je een beetje rusten, want er komt nog de koningin komt eraan. Wat wil je daar? Ja, goedemiddag. Je had de snijde kleding nog eens, zeg maar. Ja, ik wist dat ze kwam. Ja.